De Havenzangers 2.0, ja, je mag het zeggen. Ik ben natuurlijk nog wat de oude. Ja, je weet het niet voor de oude garde Havenzangers. Maar Wesley natuurlijk niet in de oude garde, maar wel in de nieuwe garde Havenzangers. De nieuwe, nou dat is dus 2.0. Hier staat hij. Ja, hartstikke leuk. En ik moet zeggen, het wordt steeds leuker. En in het begin was het nog wel eens afzien. Maar nee, ja, hij wordt steeds rustiger. Dus het wordt steeds beter. Nee, ik ben altijd nog wel een beetje gedreven, Ivo. Als ik het podium op moet, dan... En dat klopt, ik ben overgemotiveerd, dan krijg ik adrenaline. En dat heb ik nog steeds, alleen ik kan het iets beter in bedwang houden, zeg maar. Daar kunnen we een heel lang verhaal van maken. Er zijn een hele hoop dingen die ik niet met dwang weet te houden. Onder andere bijvoorbeeld mijn telefoongebruik. Maar Willem is hartstikke goed bezig. Die wordt weer helemaal jong, die doet boksen, die gaat stoppen met roken. Die voelt zich helemaal, die is in de bloei van zijn leven, die man. Moet je eens kijken. Nou, we hebben net een nieuwe single af. Die gaan we vanavond voor het eerst zingen. En we zijn alweer druk bezig met nieuwe nummers opnemen en misschien nieuwe dingen weer voor een album. Het eerste album die is mag wel zeggen 6 jaar eindelijk daar. Dus als het volgende album net zo goed wordt en weer zo lang duurt, dan vind ik het ook prima.